De minister van Ruimtelijke Ordening, Grond- en Bosbeheer, Roline Samsoudine, ontkent dat er een gereserveerd terrein op Richelieu is uitgegeven aan derden, terwijl die bestemd was voor de bouw van een school. PL-parlementariër Ingrid Kartabink kaartte deze kwestie aan het begin van deze maand aan. Volgens minister Samsoudine is er niks aan de hand. Dus voor zover mij bekend klopt het niet. Op Richelieu is er een stukje terrein ter beschikking gesteld aan een sportorganisatie, denk ik. Ik weet het niet zo uit het hoofd hoor. Maar bij onderzoek is gebleken dat er een deel van Richelieu is ter beschikking is gesteld van een sport voor sportdoeleinden. Verder is er niet in de planning wat men gaat doen ermee, want de mensen hebben het wel gehad, maar ik zie nog geen activiteiten. Maar mocht het zijn dat er een school moet komen, dan kan er nog, want er is ruimte voor een school. Maar het is mij niet bekend dat een terrein dat bestemd is voor de school aan derden is uitgegeven. Dat is absoluut niet juist. Kartabink, hiermee geconfronteerd, zegt dat er wel degelijk verdachte handelingen plaatsvonden op het gereserveerde terrein. Zo werd het gebied met palen afgebakend. De buurtbewoners hebben de mensen die dit deden weggejaagd. U kunt ook gaan googlen hoor, over die mensen die verjaagd werden door de buurtbewoners. Dus ik praat niet uit mijn duim gezogen verhaal. Het is gebeurd op Richelieu. En dus we waken, we zijn op ons hoede dat gereserveerd terrein niet uitgegeven mag worden. De minister ontkent in een gesprek dat het terrein is afgegeven aan iemand anders. Had u wel onderzoek verricht? Dus ze heeft gezegd dat het niet verstrekt is. Daar ben ik super blij. Ik ben super blij, maar dan moet zij nu een beschikking opmaken aan het ministerie van Onderwijs. Dat perceel ten behoeve is van het opzetten van een basisschool. Dan weten we precies dat niemand dat perceel heeft. We willen niet blijven bij praatjes. Want praatjes vullen geen gaatjes, we willen bewijs hebben. En die beschikking kan gemaakt worden op naam van het ministerie van Onderwijs. PL-parlementariër Ingrid Kartabink. Ze is opgelucht dat de minister heeft aangegeven dat het gereserveerde terrein niet aan derden wordt uitgegeven.